Ja, ik zal me even voorstellen. Mijn naam is Arjan van Brussel. Ik ben dagelijks werkzaam bij Binnenbrandweer Twente. Gebouwbeheerder voor alle 29 kazernes. En als specifieke opdracht heb ik gekregen het project Nieuwbouw Almelo. Zijn jullie tevreden over de nieuwbouw van de brandweerkazerne in Almelo? We zijn zeer tevreden. Ja. Het specifieke tevredenheid uitzicht wel in het logistieke deel. Dat is dus vanuit de werkplaatsen dat er alles komt vuil binnen, wordt gereinigd, gewassen, wordt getest en wordt weer ingepakt. Dat is het eerste. En dan specifiek de routing voor de uitrukkende ploegen. Ze hebben boven hun 24 uur verblijf, de slaapkamers, de huiskamer. En als de gong gaat, kunnen ze met een minuut zijn ze op straat. In de auto. Ja. Wat waren jullie speciale wensen ten aanzien van de nieuwbouw? Nou, uiteraard duurzaamheid. Hebben wij binnen Brandweer Twente hoog in het vaandel staan. Maar ook de routing. Dus zo snel mogelijk die auto op straat. De nieuwe kazerne is gebouwd op de plek van de oude kazerne, die daar 45 jaar heeft gestaan. Wat is het verschil met die oude kazerne? Nou, wat ik net zei, de kazerne is duurzaam gebouwd, gasloos. De oude kazerne, ja, het was 45 jaar geleden was die gebouwd ook op de uitdruk. En uiteraard moest het toen wel snel gebeuren, maar dit is uiteraard veel belangrijker dat het nu goed gebouwd is. Hoe lang heeft de nieuwbouw geduurd? De nieuwbouw heeft exact een jaar geduurd. Vorig jaar november zijn we begonnen en deze maand november, dit jaar november, is het opgeleverd. Welke moeilijkheden zijn jullie tijdens de bouw tegengekomen? Tijdens de bouw niet. Eigenlijk geen problemen. Het enige wat wij hadden was na de sloop, dat dus de aannemer het grondwater moest wegpompen en daar zat wat vervuiling in. En dat moest eerst gereinigd worden voordat het op de riool geloosd kon worden. Waar zijn jullie als brandweer Almelo het meest trots op? Op de snelle uitdruk. En wat houdt dat precies in? Dat die auto binnen een minuut op straat is. En deze kazerne is voorzien van de duikers. Binnen Brandweer Twente hebben we één post waar duikers zijn. En dat is toch wel in Almelo. En dat is wel bijzonder. Hoe kijken de Twentse collega's naar jullie nieuwe kazerne? Net zo trots als wij. En dat is gewoon trots? Absoluut, 100%. Dankjewel. Graag gedaan.